dat is de Vogelwaarde Hulpverbinding via de polder. Het is een route ook die zal blijven. Ondanks de landbouwweg komt daar een fietsstrook. En zoals je ziet hier en ook op andere plaatsen, de wegen zijn goed onderhouden, worden ook regelmatig vernieuwd. Dus we hebben hier wel goede fietspaden. Natuurlijk nu ben ik wel hier op een polderroute. Dergelijke route doet mij denken aan de verbinding oude spoorwegbaan van Huis naar de Y11 grensgebied. Dus als het zo zou zijn zoals het hier, gewoon dat kan rustig doorfietsen, is wel een stuk beter.
praktisch tot Ter Holen en dan slaat men hier af en zo moet je dus niet doorgaan. Stel dat je dus aan het stationsplein. Kijk op hier prachtige routes. En ook in de winter wordt de zon gestrooid op de allemaal goed en rand. Zomer en winter. Feitelijk op de locatie hier van Ter Holen, dus de linkerkant verder naar Hulst, rechts richting op Terneuzen. Bijzonder rustig in de dag. Hulst 6. En opnieuw die prachtige routes. Je kan spreken van 10 kilometer vogelwaarde naar het busstation en gemiddeld 12 kilometer naar het winkelcentrum.
Ik ga via de Hontenissenstraat, dus dat is feitelijk de route voor Hulst busstation. Natuurlijk kan je ook rechtdoor gaan en afslaan aan het locatie daar voor het stationsplein. Prachtige fietspaden voor beide richtingen. Welkom in Hulst. Zo.
zo Hulst busstation. Dus dat is de afstand. Ook de gemakkelijke route via de polders. Hè. Hier ook vele fietsers. Meer bepaald veel fietsen. Maar bon, terug het klassieke probleem. Je komt terug, heb je fiets niet bij, dan sta je daar. Of ook eventueel om naar de grens te gaan, 5 kilometer. Zouden die deelfietsen wel een voordeel hebben. Dat je kan naar de grens fietsen en dan vervolgens een lijnbus nemen. Dus hier heb je natuurlijk wel de grensbussen van de lijn. Dat is natuurlijk ook wel beperkt. Dat is 1 bus per uur met uitzondering een keer op de namiddag dat er 2 bussen zich kruisen. Omdat het natuurlijk een grensbus is. Hier heb je ook een kracht van een vernieuwde route, fietspad. Ik heb het al ook getoond in de tijd. Plaatsen hier die volledig vernieuwd zijn. Wat naar de andere kant van. Dat is ook een probleem. Ben je met de bus, stap je af aan het busstation, heb je geen fiets bij die dat allemaal te voet doet.
bekende voetgangersbrug met verbinding winkelcentrum. Zoals je ziet is het laatste over het haven. De meest bekeken foto van informatie over ons. Mensen zoeken het winkelcentrum, ik ga deze foto zien. En dit is het punt. Hier nog altijd de aantrekkingskracht toch wel van de verschillende winkels onder één dak. Trekt wel aan voor op bezoek te komen. Zo, bestemming Karwei-Hulst. Ook enorm veel bezoekers hier. Ook wel niet te onderschatten.